Fors verlies voor Zeeuwse havens. Het is woensdag 13 januari. Dit is Zeeland Nu. Corona, brexit en oliecrisis is te veel. Hoofdbrekens voor middelbare scholen. En zo zag u deze Goese wethouder niet eerder. Goedenavond. De Zeeuws-Gentse haven Noordseaport heeft haar totale overslag over zee het afgelopen jaar zien dalen met 11%. Oorzaak is volgens Noordseaport de combinatie van de coronacrisis, de brexit en de oliecrisis. Nadat de fusie tussen de havens van Zeeland en Gent de afgelopen paar jaar alleen maar positieve records opleverde, is deze teruggang een koude douche. Dan merken we toch dat corona er stevig op ingehakt heeft en dat we met die min 11% toch een serieuze krimp gezien hebben in 2020. U schetst niet alleen corona, maar ook brexit en ook de oliecrisis. Wel, de oliecrisis heeft misschien wel een deeltje met corona te maken, maar we zien dat de grootste klappen vallen in die sectoren die te maken hebben met transport. Alles wat gerelateerd is aan petroleum, benzine, zelfs biobrandstoffen, gaat fors naar beneden tot min 20%. Dus daar zien we het effect het meest van al. Maar als je kijkt naar de haven van Antwerpen, dan doet die haven het toch iets beter dan Noordseaport. Waar ligt dat aan? Dat ligt eraan omdat meer dan de helft van wat zij doen containers zijn. En ook in de containers zien wij dat wij het goed doen. Daar hebben we zelfs opnieuw een groei. Dus we hebben al 3 jaar na elkaar een groei in containers. Dat is een sector die het goed blijft doen, ook bij ons. En het ligt dus meer aan welke sectoren ook je ziet in Antwerpen, welke je ziet bij ons, dan dat het zou zijn dat die haven vitaler zou zijn dan wij in zo'n crisisjaar. En bij de haven in Vlissingen is Ariane Lafort. Ja, Ariane, een forse teruggang in de aan- en afvoer van goederen, maar toch zien ze daar lichtpuntjes. Ja, en dat is goed nieuws voor de ruim 100.000 werknemers die in of via de haven in Gent en Zeeland werkzaam zijn. Want je kunt ook zeggen dat in ieder geval die havens goed zijn voor zeker een kwart van de Zeeuwse economie. Vanuit Vlissingen, Oosterneuzen naar alle dokken in Gent. Maar Noordseaport-directeur Daan Schalk die verwacht dat de bedrijven en de economische ontwikkelingen hier in de haven zo weerbaar zijn dat Noordseaport ondanks die cocktail van brexit, van corona, van die oliecrisis, eind volgend jaar, dus eind 2022, gewoon weer terug zal zijn op het niveau van het recordjaar 2019. Wat we ook wel zien is dat de economie zich anders georganiseerd heeft al tijdens de tweede piek dan tijdens de eerste. In de eerste piek hebben we echt bedrijven gezien die helemaal dicht gingen. Hebben we gezien dat er bijna geen transport was. Vandaag blijft de druk op de weg. Vandaag blijven de fabrieken open. Dus de terugval is vandaag in de tweede golf al veel minder. En we rekenen natuurlijk ook op die vaccinatie tijdens het voorjaar van dit jaar om alles terug normaal te laten lopen. Ja, dat optimisme is toch wel opmerkelijk, hè, Ariane? Ja, maar er zijn ondanks die hele kille, koude cijfers zijn er ook wel positieve dingen te melden, hoor. Zo meldt Noordseaport dat het afgelopen jaar er 70 hectare aan nieuwe bedrijventerreinen is uitgegeven. Allemaal bedrijven die in het gebied van Noordseaport willen komen zitten. De fusiehaven die de Europese haventop 10 samen is binnengestapt. En daarnaast is ook kort geleden bekend geworden dat Zeeland, Noordseaport, een van de stekkers krijgt van dat hele grote windmolenpark op zee, IJmuiden-Ver. Heel veel groene energie waarmee de industrie in de havens in Zeeland en Gent ook weer kan gaan vergroenen. Dankjewel, Ariane. Bij de GGD Zeeland zijn nog geen mensen bekend die besmet zijn met het Britse variant van het coronavirus. De afgelopen 24 uur zijn 132 Zeeuwen positief getest en die worden steekproefsgewijs onderzocht op die Britse variant. Tot nu toe is de zeer besmettelijke mutatie hier dus nog niet aangetroffen. Er zijn wel weer 4 overlijdens gemeld, 1 in Goes, 1 in Capelle en 2 in Terneuzen. En intussen is er boosheid bij huisartsen omdat ze later aan de beurt komen voor hun vaccinatie. Pas vanaf 25 januari kunnen ze een prik krijgen. Zo besliste minister Hugo de Jonge. En dat zorgt voor onbegrip omdat het nu al moeilijk is om alle zorg te geven. Van de 3 huisartsen die in deze praktijk werken zit er 1 ziek thuis met corona. Van de medewerkers zitten er meerdere thuis met corona. Dat betekent dat als er nog meer dokters ziek worden, dat we dan de mogelijkheid hebben dat we de praktijk moeten sluiten. Huisartsen pleiten daarom voor snellere vaccinatie, juist ook in Zeeland.
In Zeeland komt het wel extra binnen, omdat we al een huisartsentekort hier hebben. In Amsterdam is het lastig al om een vervanger te vinden bij ziekte. Laat staan als er hier iemand ziek wordt. Leerlingen op middelbare scholen moeten vanaf vandaag 1,5 meter afstand houden. Op de scholen krijgen alleen de eindexamenleerlingen en kwetsbare leerlingen nog les. Maar zelfs dat zorgt voor dilemma's. We kunnen geen leerlingen met z'n allen in een klas met de afstand van 1,5 meter. Daar zijn de lokalen veel en veel te klein voor. Ja, ik heb dubbel zoveel ruimte nodig. En eigenlijk dus ook dubbel zoveel docenten. En die zijn er niet. Ook voor de scholieren is het wennen. Ja, ik snap het wel, want de besmettingen moeten natuurlijk omlaag. Maar het is wel moeilijk en een beetje onsociaal of zo. We zijn er nu nog niet echt mee bezig. We lopen eigenlijk nog naast elkaar en zitten nog naast elkaar. Dus we zijn wel benieuwd hoe het gaat gebeuren uiteindelijk. De CSW hoopt er morgen uit te zijn en iets bedacht te hebben, zodat ook de leerlingen ver genoeg uit elkaar blijven. De vader van de zogenoemde inbrekersfamilie is in hoger beroep veroordeeld tot 4 jaar gevangenisstraf. En dat is een jaar minder dan waar de rechtbank hem in 2019 voor veroordeelde. De familie reisde rond in een camper en zou vele tientallen inbraken gepleegd hebben in auto's langs de Zeeuwse kust. Alleen de vader ging in hoger beroep. De straffen voor de rest van het gezin waren een stuk lager en die zijn inmiddels uitgezeten. Met dit gouden ticket moeten minder valide jongeren in de Oosterschelde-regio de komende jaren meer gaan sporten. Het is een project van oud-international in het rolstoelbasketbal Mark Aalders. Gedeputeerde Johannes de Bat overhandigde vanmiddag het eerste ticket. Ik denk dat dit een mooi initiatief is hier zo in Goes. Lekker centraal gelegen, waarin veel meer kinderen weer in elk geval daar kunnen gaan sporten. En ook via deze sportintro de weg naar een andere vereniging weer beter weten te vinden. Een soortgelijk project liep eerder succesvol in Zeeuws-Vlaanderen. Het is een kans die niet iedereen van hem kent. Wethouder Joost de Goffouw van Goes geeft online hele concerten op zijn keyboard, zodat iedereen mee kan genieten. Van de klok van Arnhemuiden tot de filmmuziek van Lord of the Rings. Op social media zien we regelmatig concerten van je voorbij komen. Hè? Dat is toch bijzonder voor een wethouder die dat dan doet. Ja, kijk, ik neem aan dat al mijn collega's in Zeeland ook hobby's hebben. Die graag fietsen of die graag koken of wat anders doen. Dus wat dat betreft is het meer dat dit toevallig wat meer publiek bekend is. Maar goed, iedereen heeft een hobby. Dus, ja. Maar tijdens die concerten die dan op social media staan, dan hoor ik filmmuziek voorbij komen. Maar ik hoorde ook echte Hollandse meezingers, hè? Wat speel je dan allemaal? Ook dat is mogelijk. Ja, eigenlijk alles van die ouderwetse accordeonmuziek, net als aan de Amsterdamse grachten. Maar ook als een klok van Arnhemuiden in dit geval is ook prima mogelijk. Het is ook niet heel moeilijk. Niet moeilijk? Nee. Dat zie je dus allemaal op je keyboard. Ja, ik hoorde ook bijvoorbeeld ook een stukje filmmuziek. Lord of the Rings volgens mij hoorde ik ook nog voorbij komen. En dat zit allemaal in die computer van het keyboard. Ja, ook dat, Lord of the Rings is ook mogelijk. In principe kan ik elke stijl die inderdaad aan mij vraagt, die kan ik spelen. Lord of the Rings in dit geval is heel klassiek. Dus dan zie je inderdaad, dan krijg je iets met horns, met strings. Als geluid, dus dan krijg je echt dit geluid. Dus ook dat is zonder meer mogelijk. Doe je ook feesten en partijen? Ik heb denk ik 2 of 3 keer daadwerkelijk voor familieleden gespeeld op een bruiloft, dan wel op een zoveel jaar getrouwd feestje, zeg maar. Ik heb in het verleden ook al in een band gespeeld op de universiteit. Alleen dat was ook echt met name gericht op interne activiteiten. Alleen als ik nu inderdaad de vraag krijg van wil je ergens extern spelen, dan zou ik nee zeggen. Ik zeg altijd ik ben de huiskamerpianist en daar hou ik het ook in die zin in de basis graag bij. Ja, het was zowaar een keer droog, met zo nu en dan ook flinke zonnige perioden. En het werd 5 à 6 graden. Morgen is het een stukje kouder. Het wordt een bewolkte dag met af en toe wat regen of natte sneeuw. En ook de dagen erna blijft het koud.
En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.